Net te koud en het zintje erbij. De perfecte ingrediënten voor de iependij van de KNRM in Lauwerzeeg. De vrijwilligers willen mij deze dag haar een donateursbetankje en mogelijk nieuwe yieldsitters binnenheljen. Gewoon van de vrijwilligers die het joet op de Waardzeedwaande binnen winnen een goeie weekelien nog in heel oren sferen. Likas Sietse van der Wal. Hij wie voor de KNRM net in het spier om de Nederlandse zee veiliger te maken, maar de Griekse. De KNRM die, is vregen door Griekenland om voor help. En dat kan kortstondig. En dat had Stichting Bootvluchteling bijvoorbeeld dienen. Die had daar mensen op het wetter zetten om actief te redden. De KNRM had betocht van wie moet er wat duurzaams doen. En wie zette daar een reddingsstation op. Het is net de bedoeling dat de KNRM in Griekenland blijft, doch is weer een protte zwarg bij de donateurs. Zij wie de bedouwt dat haar yield nou naar Griekenland gaan zoeken. En net meer broekt we de zoe voor het veiliger maken van het Nederlandse wetter. Maar die noord is nevens de KNRM onderjochten. Er is een stichting oprichten en daar kon iedereen vrijwillig yield aan Jan. En dat is eigenlijk gebeurd, dus er is niks gebeurd met de donateurs yield van de KNRM. Er is een nieuwe stichting en zoals het nou lijkt, is het hele project is begroot en kan betalen worden uit die giften. Van der Wal is zelfs krijgt een week waarom uit Griekenland en zijn taak zit erop. Al sluit er net uit dat er nog eens die kant uit kiet. Ik zou wel heel graag waarom willen, ja. Die mensen die willen opstappen worden of die willen in ieder geval redden worden. En daar heb je commitment mee. Dat zijn dezelfde type mensen, net als u, die een reddershart, zeg maar. En die willen heel graag leren om de bemanning te worden op een reddingboot.